Als ik nu kijk hoe ik nu in het leven sta, kan ik echt oprecht zeggen dat ik gelukkig ben. Ook al heb ik geen rode cent, maar ik ben gelukkig. En dat is gewoon goud waard. Ja, vroeger, ja, toen ging het inderdaad beter. En toen was ik nog gewoon getrouwd. En gewoon gezinnetje, zeg maar. En dat ging gewoon voor de wind. En op een gegeven moment ben ik gescheiden. En dan kom je er alleen voor te staan. En dan wordt het verhaal een stuk anders. En dan moet je dingen inleveren. Het leven is niet meer zoals als je gewend bent. En je moet je aanpassen aan iets wat je niet wil. En het jaar na mijn scheiding is mijn vader ook nog eens overleden. En dat heeft mij bijna de das omgedaan. En je bent op dat moment was ik dus ook nog heel erg druk bezig om die scheiding te accepteren. En je hebt ook nog twee kinderen waar je voor moet zorgen. Maar op een gegeven moment kon ik er niet meer aan. En toen ben ik aan de drank geraakt. Dan gaat het heel snel bergafwaarts. Ja. Ik heb ook echt op het randje gelopen. En ik ben blij dat ik weer terug ben. Maar ik vecht nu niet alleen voor mezelf, maar sowieso voor mijn kinderen. Daar doe ik alles voor. En daar zet ik ook alles voor aan de kant. En dat is gewoon mijn doel. Ik wil een goede vader zijn. Zoals ik die ook gehad heb. En dat doel is veel groter als jezelf. En dan is het goed te doen. Er woedt een storm om me heen. Het is niet stil te krijgen. Rusteloos en verlaten is de wereld. Jong, oud, zwart-wit, grijs. Vroeger was het donker. Liefde doet mij ademen en leven, verlangen naar vroeger. Ik heb alles gegeven en ben alles verloren. Van fouten geleerd en wijzer geworden. De hartstocht van het leven loopt door mijn aderen. Soms is het moeilijk te accepteren dat ik hier ben. Maar waar kan ik anders zijn dan hier en nu? Strijdend het slagveld tegemoet met lood in mijn schoenen. Ik zal zegevieren met liefde aan mijn zijde, want liefde overwint immers alles. Ja, als ik nu kijk naar mezelf, hoe ik nu met dingen omga en toen ik aan de drank was, zeg maar, dan zie je dingen niet. Dan zit je in de mist. En ik had wel vrienden, maar dat is wel door de situatie anders geworden. Ik bedoel, mensen begrijpen de situatie niet. En je bent zelf heel erg opstandig en je schopt tegen de hele wereld aan en mensen vervreemden van je. Ja, dan gaat het op je werk ook niet goed. Als je aan de drank zit, dan heeft een werkgever ook niet zoveel aan je. Want je schopt overal tegenaan en mijn contract hield op een gegeven moment op. En dat werd dus niet meer verlengd, want ja, aan zo iemand heb je niks. Want je wordt niet alleen door de situatie buiten de maatschappij gezet. Maar je zit jezelf ook buiten de maatschappij. Ja, het gaat inderdaad de goede kant op. Ik zit vorig jaar bij een werkgroep. En we zijn met 12 man de armoede aan het bestrijden in Ommen nu. En het gaat redelijk goed. En dat geeft mij zo verschrikkelijk veel energie. Dat ik heb echt mijn draai gevonden in mijn leven. En ik vecht daar ook voor. En ik hoop dat ik daar ook echt alle ruimte voor krijg. Ja, ik heb mijn lot nou zelf in de hand. En dat laat ik me door niemand afpakken. Echt door niemand.